jaren 70 had ik eerst wat bands waar ik met vrienden en zo, waar ik in speelde en optrad. En ik wilde uiteindelijk toch naar het conservatorium. En dat is dan gelukt. Zo eind jaren 70, denk ik. En daar zat ik op de lichte muziekafdeling. Ik was van de eerste lichting. Ja, ik heb dat 3 jaar volgehouden. 3e jaar ben ik eraf gegaan. Toen had ik het zo druk met andere bezigheden. Ik zat al in zoveel groepjes en orkesten en weet ik wat. En ik ben zelf verder gegaan en besloten dan maar fulltime op de bands zelf op muziek te richten. Ik wilde drummer worden altijd. Net als mijn beste vriend. Die was ook drummer. En ik wilde ook een drumstel. Dus ik had vaak op mijn verlanglijstje... verlanglijstje stond maar 1 ding zo met potlood. Zo heel grote letters zo schuin over de hele pagina. Drumstel! Ik heb ooit wel één drumstelletje gehad toen ik klein was. Maar dat overleefde het niet. En toen, mijn ouders vonden het drummen is niks, weet je wel. Die herrie, dat kunnen we niet hebben. Dus toen kreeg ik een ukulele. Ja. Dan heb ik eerst ukulele op les gegaan. Van mijn 6e tot mijn 9e. En toen ik 9 was, kreeg ik een hele gitaar. En eigenlijk ook altijd les gehad tot mijn 13e. Toen ben ik zelf elektrisch gitaar gaan spelen. Mijn moeder heeft haar hele leven in een koor gezongen. Ja. Mijn vader was niet muzikaal. Maar die hield er wel van. Ja, maar operetten en zo. Dus dat stond er vaak op. Nee, geen Beatles. Nee, van de Beatles zei mijn vader van... daar hoor je over een paar jaar niks meer van. Oh ja, in een van mijn eerste bandjes... de Pew Pew, de Jan Kin Band heette dat toen nog. De zanger, Jan Kin. Die vond, dat was in die tijd, eind jaren 70... dat elk lid van zijn band... moest iedereen een pseudoniem hebben, een artiestennaam. Zo had je toen, hè? Dat was The Edge en Bono en zo, weet je wel. En dus dat moesten wij ook hebben. Dus de bassist die moest dan iets heten van een of andere spaghetti-naam, weet je wel, een Italiaanse flamboyante naam. En ik werd dan Jacques van Becco Bico. Hij verzon het zo. En dat heb ik eigenlijk maar zo gehouden. Ja, Bart die ging op een gegeven moment mijn band Pew Pew mixen, zaalmixen. We zaten in Breda, verhuisden in Breda. En hij was daar, hij werkte bij een PA-bedrijf. Hij vond onze muziek leuk en hij heeft een aantal shows gemixt. En uiteindelijk raakte bevriend. Uiteindelijk heeft hij nog de laatste lichting van Pew Pew, heeft hij nog keyboards gespeeld. Ik ben ongeveer 1985 volgens mij naar Amsterdam verhuisd. Mijn toenmalige vriendin achterna. Die verhuisde ook naar Amsterdam. En Bart is niet veel later ook gekomen. Ja. Ze woonden vrij dicht bij elkaar. Dus, Bart had een goede ruimte waar hij woonde. Daar had hij een studiootje op zolder gemaakt met zijn 8-sporen recorder. Een tafel. En daar waren we altijd bezig. Heb ik nog aan de Grote Prijs van Nederland meegedaan. Met de Daddy Kendall set. Jezus, ja, ook verkleed. Pew Pew, dat is uiteindelijk volgens mij zo medio jaren 80 gestopt. Ja, toen was het echt wel ter ziele. En toen hadden Bart en ik inmiddels al de andere bandjes ook gedaan. En toen zijn we eigenlijk... We woonden allebei in Amsterdam inmiddels. Dus zijn we eigenlijk gaan schrijven, of hadden het idee voor Tambourine. Is Tambourine eigenlijk ontstaan. We leerden een zangeres kennen, een hele goede zangeres. En daar zijn we toen liedjes mee gaan schrijven en voor gaan schrijven. En dat was, ja, meer in het 60s idioom. Amerikaanse West Coast 60s. Daar waren we erg van gecharmeerd. Dus met veel koortjes en zo, en harmonieën. En, ja.
En dat heeft toen wel een vaart genomen. Die band, twee albums gemaakt. Het eerste album was behoorlijk goed. Of succesvol. Een radiohit gehad. Is it a good feeling to have a bit of success now? Or is it hard work now, doing millions of interviews and it's getting very serious now, or not? No, but I like it. I really like it. There are some boring things, of course, but we have our album and we're going to play gigs, so we get a lot of gigs, now. Yeah. And the LP is selling well, so. Yeah. Ja, dus heel veel dingen met Bart samen gedaan, ja. Ongelooflijk. En wij kennen elkaar ook 40 jaar of zo. Als het niet langer is. Death by Bongo was ook een band met Bart. Jaren 70 rock deden we daarmee. Per Ezel hadden we, dat was die Tex-Mex band. Per Ezel, Nutbush, ook allemaal coverbands. Maar Tambourine was wel de hoofdband. En uiteindelijk, toen dat uit elkaar ging, even kijken hoor. Wanneer ging ik nou? Oh ja. Band met Vera en Bea van der Poel. En Martijn Bosman, Bart de Ruiter. Dat is een soort funk-rock band. Heel erg leuk om te doen. 1 plaat gemaakt in Duitsland. En uiteindelijk ook stille dood gestorven helaas. Toen ben ik nog met een Franse band betrokken geraakt. Niagara. Franse rockband. En daar heb ik toen een tournee mee gedaan door Québec, Canada. Île de la Réunion, bij Mauritius, een Franse departement is dat. En door Europa. Mathilde Santing heb ik ook nog 8 jaar bij gespeeld, een platen meegemaakt en heel veel tours meegedaan. En toen Henny Vriend, de soloplaat. Doe maar, heb ik ook gezeten. Ook die live shows gedaan in de Ahoy. En toen deed ik ook trouwens mijn eerste musical. Ja, zuster, nee, zuster. Dat was de leukste musical waar ik in heb gezeten. Ja, allerlei artiesten. De sessiewerk, weet je wel. Voor films, voor spotjes. Jiske Vet, natuurlijk. Verder musicals, Siske de Rad, High School Musical, Jersey Boys, Petticoat, Blues Brothers, Klokhuis. Bij Lois Lane was het bijvoorbeeld die Firefly-plaat, de Tonight, dat nummer, dat is toen een hit geworden. Dat was wel echt een vondst vond ik tenminste, om die begeleidende gitaar zo een beetje, alsof die klinkt door een half openstaande wah-wah, weet je, een beetje alle Mick Ronson, die benadering. En eigenlijk al die tijd wel dingen samen gedaan of samen terechtgekomen in projecten. Dat de een de ander erbij haalde. Met wat hiaat hier en daar, maar dat komen toch altijd weer bij elkaar terug. Ja. Toen hij nog in Breda woonde en hij eens een schuur erachter een studiootje had. Met die bandrecorder. We hebben ook een keer een klusje gehad om muziek of geluiden bij iets te maken.
bij een film over schepen die voorbij gaan. Vrachtschepen over het IJ of zo. Dat is van een kunstenaar. En er moesten havengeluiden bij. En daar hebben we ook zo om gelachen. Bart had daar een vijvertje in zijn tuin. Dat met een microfoon en dan met als hand zo in dat vijvertje zo golfjes of watergeluiden maakte. En hij had een Volkswagen bus met een kapotte uitlaat. Met een microfoon. Dat was dan de scheepsgeluiden. Ja, totdat hij dus in 2013 belde of ik zin had om in een Beatle-band te spelen. Toen, ik weet niet of ik dat eens heb verteld, maar in eerste instantie zei ik van ja, een Beatle-band, Bart, alsjeblieft, weet je wel. Er zijn er al 100.000. Ja, nee, maar dit wordt... wacht even, er is een verhaal achter, dit wordt anders. We gaan alleen materiaal spelen, of dat is de bedoeling. Beatle-materiaal wat zij zelf nooit live hebben gespeeld. Dus dat zijn de studioalbums, de latere albums. Ook het orkestrale werk en zo. Er komen ook strijkers en blazers bij, is de bedoeling. En we gaan het helemaal op de millimeter spelen. Echt precies zoals de platen klinken. Zo moet het op het podium ook klinken. En ook geen pakken en geen pruiken. En gewoon jezelf op het podium. Nou, dat klonk al interessanter. En nou, dat ken ik nog niet, weet je wel. Ik ken Beatle-bands alleen maar met pruiken en pakken. Dus toen zijn we dat eens gaan doen. Eerst bij Fred thuis. Fred had in zijn kelder in een studio. Daar hebben we met z'n drieën even wat nummertjes gespeeld en zo, weet ik wat. Uiteindelijk mensen erbij gezocht. En toen in People's Place op Leidseplein de eerste nummers gespeeld, ja. Ja, gewoon zoals iedereen van mijn generatie ben je ermee opgegroeid. Mijn zussen luisterden altijd naar de Beatles. Dat was natuurlijk de dag en nacht op de radio zo'n beetje. Op Radio Veronica, Radio Noord. En ik had geen platenspeler nog in die tijd. Ik was een 10 of zo. Dus. Maar ik hoorde ze wel heel vaak. Ik vond ze wel te gek. Maar ja, ik vond heel veel dingen in die tijd te gek. Ook de Kings en ook de Stones en ook Jimi Hendrix uiteindelijk. Bart is op zich ook wel wat veranderd. Het is wel minder rigide geworden, zeg maar. Vroeger kon het alleen maar op die manier en anders niet. Hij is nu staat ook wel meer open voor andermans ideeën. Ja, nou ja, ik heb ook wel wat geleerd van het uitpluizen van al die Beatle-arrangementen. Gitaarpartijen. Die mooie gitaartokkels en zo die ze hadden. En hoe ze akkoorden benaderden of arrangementen benaderden. Ja, hoe ga je ze nou maar uitzoeken? Nou ja, er is natuurlijk van tevoren besloten van... nou, jij gaat die partij doen en jij gaat die. Dan ga je luisteren en dan hangt het een beetje van het nummer af... of het goed te doen is, of het makkelijk is uit te zoeken. En vaak zit je met de koptelefoon en weer een stukje terug en weer... wat speelt hij nou precies? En, ja, het kan wel eens heel erg door elkaar lopen bij hen. Zeker als ze van die tweestemmige dingen hebben. Met meerdere gitaren door elkaar... dan is het wel soms wel even puzzelen, ja. Meestal kom je er wel uit. En ook wat voor gitaar het is, hè, waar ze op gespeeld hebben. Want dat is niet gedocumenteerd, bijvoorbeeld. Maar nee, toen speelde hij niet meer op die SG, want die had hij toen al verkocht of weggegeven. Dus toen had hij die SG, dus dat moet de Les Paul zijn. George dan, in dit geval. Dat soort dingen, dan weet je ook meer. Of je probeert verschillende gitaren... Telecaster misschien. Ja, nee, dit is het. Yeah. People playing. Okay. Then maybe they have two and it's overlay. Mm-hmm. Oh ja. Dan kwam Pepper natuurlijk en dan moet de sitar komen. Ja, en ik had ten tijde van Tambourine had ik ook al sitar gespeeld.
We waren toen ook al met de 60s bezig en ik vond het erg leuk. En ik heb toen ook een sitar gekocht en ook lessen opgenomen, een aantal. Dus ik kon een beetje sitar spelen in die tijd. Dus toen zei ik van nou voor de analogs bij Pepper, nou dat wil ik wel proberen. Dus laat ik het proberen op te halen. En het is vreselijk moeilijk. Jezus, wat een raar instrument is dat toch. Maar wel supermooi. Dus ja, ik heb me daarin vastgebeten. En nu kan ik in elk geval die nummers min of meer is het oké. Ja. Dat Jan op een gegeven moment wegviel, zeg maar, vanwege zijn tinnitus. En daarmee ook dus zijn gitaar inbreng. Dat was wel even moeilijk. Want Jan is een hele goede gitarist, ook een goede solo-gitarist. Dus wij hadden vaak afspraakjes van, nou, wie gaat die solo doen of die lick of zo. Dat was hartstikke leuk. En met Felix, toen Felix erbij kwam... Felix is een hele goede ritmegitarist. En dat was eigenlijk wel te gek, want toen werd het ook heel duidelijk ineens. Toen werd ik echt meer de leadgitarist. Moest ik veel met de leadpartijen doen en de solo's. Was die verdeling heel makkelijk gemaakt. Want Felix is heel sterk met ritme, heeft een hele krachtige rechterhand. En Lennon-partijen, dat doet hij helemaal te gek. Dat is waanzinnig goed. Ja. Ik ken niemand die zo steady rockt als hij. De analogs lagen natuurlijk stil voor inmiddels 1,5 jaar. En ik heb in die winter, of eigenlijk, ik begon eigenlijk vrij snel, al in april. Kijk, ik had alles voor mezelf, een nummer van de Beatles, helemaal naar 1 gitaar gearrangeerd. Dus zowel de partijen als de zang, gewoon op een gitaartje uitgezocht. Dat was hartstikke leuk, vond ik leuk om te doen. En nog een nummertje gedaan en dat filmde ik dan met mijn iPhone en dan zette ik dat op Facebook en er kwamen een hoop reacties op. Ik ben daarmee doorgegaan en ik hoorde zo af en toe een nummer van bijvoorbeeld van Sinatra, Frank Sinatra. Uit zijn periode dat hij arrangementen van Nelson Riddle, de bekende arrangeur van zijn platen in die tijd, jaren 50 ergens. En die vind ik heel mooi. En ik dacht van, nou, probeer eens zo'n nummer nou. Weet je, zo'n orkest hoor je dan, hè? En dan die enorme stem van Sinatra. Probeer dat dus ook te vangen in 1 gitaar. En dat is eigenlijk mijn voornaamste bezigheid geworden tijdens creatieve bezigheid tijdens de lockdown. Dat vind ik heel leuk. Ik ben dan een maand of zo met zo'n stuk bezig. Niet voortdurend, maar dat je zit, god, hoe kan ik dit nou oplossen? Op het moment dat je toch weer een goede akkoordsequentie vindt of goede, weet je, dat is wel heel erg leuk. De charme daarvan is dat je mij ook ziet spelen in
gewoon in de huiskamersetting, gedimd licht en zo'n man met zo'n gitaar. En dat is natuurlijk de helft van de charme misschien. Werkt dat ook als je het alleen op een cd'tje... Nou, dat gaan we dus zien.